Vandaag is het 22 november en het is de dag van de Tweede Kamerverkiezingen. Als jullie dit kijken is de uitslag waarschijnlijk al bekend, maar daarom gaan we even terug naar gisteren om te kijken wat er bij de stembureaus allemaal aan de hand is. Loes, je bent nou net in de wissel, maar hoe was de ochtend hier vandaag? Goed. Het is eigenlijk de hele ochtend goed doorgelopen. Maar druk, als ik kijk naar de cijfers van vorig jaar, vorige verkiezingen, hebben we echt wel een hogere opkomst nu al, zeg maar. Oké. En ik zie hier ook bijvoorbeeld twee tafels tegenover elkaar staan. Is het zo druk hier dan? Ja, de verwachting is wel dat het zo druk zou zijn, inderdaad. Ja, wat ik zei, de cijfers zijn ook al, kijk, vorig jaar, nu zitten we al over de 800 stemmers. Daar zaten we vorige keer nog niet aan. En dan heb je twee tafels echt wel nodig. Vooral om het een beetje lekker door te laten lopen voor de kiezers. Okay. We komen van Centraal af en staan nu bij basisschool De Ranonkel. En we gaan zien hoe het hier met de opkomst is. Ja, nou, welkom. Kim, hier is hier net een wisseling geweest en ik heb begrepen dat het hier wel drukker is dan in maart. Klopt dat? Wat ik zo zie, hè, nu zien we het niet, want het is nu even rustig. Maar ik heb hier in maart ook gezeten bij de Provinciale Staten. Toen kwam ik ook om 2 uur, een wisseling van de wacht van de voorzitter met de stembureauleden. Toen zaten we, als ik nu kijk, dan zijn er echt wel meer stemmers al geweest in de ochtend dan afgelopen maart. Bart, je hebt hier net je stem uitgebracht. Hoe ben je bij je keuze gekomen vandaag? Door de afgelopen tijd televisie te kijken, programma's, de debatten. En daar kwam mij toch wel naar voren dat er één iemand toch wel is die verandering wil. En daar ben ik voor. Ja, en er zijn eigenlijk nu een soort van 4 koplopende partijen. Ben je zenuwachtig voor vanavond of de uitslag? Nee, helemaal niet. We zien wat er gebeurt. We hebben onze stem kunnen brengen, kunnen beïnvloeden. Dus ik hoop dat het resulteert in een mooie uitslag. Maar wat gebeurt, dat gebeurt. Dit is alweer 3e van de 7 stembureaus van Someren, de Weijers. En we gaan even binnen een kijkje nemen. U heeft hier net gestemd. Waarom is stemmen zo belangrijk? Nou, ik vind het belangrijk dat je je stem kunt laten horen voor hetgeen jij een beetje wil. En dat wil niet zeggen dat het allemaal gebeurt, want het gebeurt niet voor allemaal goed. Hè? Ten ene wil het zus en de andere zo, maar ja, we hebben er vroeger voor moeten vechten. Toen mochten we niks. En nou wel. Dus vind ik het heel belangrijk om dat te doen. Ja, en er zijn ook genoeg mensen die niet stemmen. Hoe voelt u zich daarbij? Nou, dat vind ik niet goed. Ik vind iedereen... Ik zeg, vroeger hebben we ervoor moeten vechten, dus nou moet je dat gewoon doen. Ja, er zijn nou, het is een hele grote vel waar je mag van kiezen. Te veel partijen. Is het toch wel mogelijk een keus te maken voor u? Nou, voor mij is het makkelijk, maar ik vind het belachelijk. Al die kleine partijtjes, dat voegt niks toe. Ja, maar dus? Wat, die drempel moeten ze hoger maken. Ja. Vind ik. Okay. Erik, je zit hier als vrijwilliger. Waarom doe je dat? Ik doe dit omdat mijn dochter werkt hier op de gemeente. En ik heb eens ooit gezegd, als je hulp nodig hebt of je komt mensen tekort, dan laat het maar weten. En sindsdien zit ik nu voor de 3e keer al hier. Ja. En ik weet niet of ze mensen tekort hebben, maar ik word meteen ingeschaald. Dus ja. Maar wat merk je vandaag? Is het grote opkomst? Komen veel mensen? Wat zijn je bevindingen? Nou, wij zijn nog niet zo lang bezig, maar we hebben wel gehoord van de ochtendploeg, zeg maar, die om 2 uur naar huis gegaan zijn, dat er vanmorgen al bizar veel mensen geweest zijn ten opzichte van de aantallen van vorige keer. Karin, je zit hier vanuit de Somerse Lust. Waar melden verenigingen zich aan? Worden jullie gevraagd? Hoe gaat dat? Wij krijgen een mail vanuit het secretariaat, vanuit de gemeente, of er mensen zin hebben om zich aan te melden. Die sturen wij door naar al onze leden. En dan kunnen leden, als ze zin hebben, zich aanmelden om te helpen. Ja. En maar ben je het enige lid wat hier vandaag zit, of is de hele club hier aanwezig? Nee, aan de overkant zit nog een meneer van ons. Helaas was er eentje ziek die vandaag hier zou zijn. Maar op de andere stembureaus weet ik eigenlijk niet, dus... Ik ga het vanzelf op de foto's zien. We zijn nu in Lierop bij de Veurhert en we gaan even hier binnen kijken hoe het ervoor staat. Ja.
Goeiedag, Harry. Ik ben niet van mij uit. Daantje, is het de eerste keer dat jij mag stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen? Jazeker. En hoe heb je deze keuze kunnen maken? Ik heb heel veel online gekeken, op sites bezocht, zeg maar. En ik heb filmpjes gekeken van debatten, omdat ik wilde zien hoe de mensen dan, zeg maar, in debat, ja, hun mening verdedigden. Dus dat vooral. En ook wel een beetje rondgevraagd en om me heen, ja, geluisterd. Ja. Ja, en merk je dat ook veel van jouw vrienden ook stemmen, of valt het allemaal mee met de jeugd, denk je? Ja, de meesten gaan wel stemmen, dat wel, ja. Ja, en nou, denk jij eigenlijk morgen dat we in een nieuwe wereld gaan wakker worden met een nieuwe partij bovenaan, of hoe dat denk je? Nou, ik ben heel benieuwd. Ik weet eigenlijk niet zeker hoe het gaat lopen. Maar jij stemt, jouw vrienden ook, ja. Maar waarom is stemmen zo belangrijk voor jullie? Nou, ik vind het toch wel heel belangrijk als ik dan, zeg maar, mijn mening mag geven en die stem toch heb om het dan toch wel te doen. En ik had wel echt heel veel twijfels, dus ik twijfelde eerst ook van ga ik wel doen. En toen dacht ik, ja, ik moet van mezelf wel stemmen. Dus ik moest mezelf even verdiepen, want ik vond het gewoon zonde om niet te gaan. Evelien, je hebt hier net een stem uitgebracht. En hoe ben je bij je keuze voor je stem gekomen? Nou, dat is wel een proces geweest, want eigenlijk vind ik het is voor één grote politieke kermis. Maar er zijn wel genoeg belangrijke punten. Klimaat hebben we niet zoveel over gehoord, maar een hele hoop andere punten in Nederland die verbeterd kunnen worden. En door op internet kijken, wat zijn de punten, toch wat paar debatten volgen, ja, kom je tot een bepaalde conclusie. En ja, voor mij is dat dat ik weer hetzelfde stem eigenlijk als ik de vorige keer heb gestemd. Ja. En waarom vind je stemmen zo belangrijk? Want je bent hier vandaag, je hebt ook voor iemand anders gestemd. Waarom is het zo belangrijk om te gaan stemmen? Ja, omdat wij in een democratie leven en dat we samen dit land maken. En zo kunnen wij mensen het laten besturen die dan ook dingen uitvoeren, taken uitvoeren zoals we ze graag zouden willen zien. En als we een stem uitbrengen op de partijen die we het liefste zien die die taken uitvoert, ja, dan komen we er als het goed is wel. Van Lierop door naar Zomerheide. We staan hier voor de Bund en ook hier gaan we weer een kijkje nemen. Sandra, we zijn hier nu in de Bund in Zomerheide en er zijn hier genoeg mensen die hun stem komen brengen. Ja. Maar het valt op dat hier best veel jeugd komt. Klopt. Ja, ja, we zien eigenlijk alle leeftijden vandaag voorbij komen. Ik kan niet zeggen dat er nou één leeftijdsgroep heel erg vertegenwoordigd is. Dus ja, heel leuk om te zien. Ja. Ja, en is het ook, komen veel mensen hier vandaag, want het is wel een klein dorpje. Maar... Ja, nou, ik denk dat we over de 500 stemmen inmiddels zitten. En volgens mij wonen er 1200 mensen in Zomerheide. Dus ja, ik denk een mooie opkomst. Ja, zeker. Ja. Hein, je hebt hier net je stem uitgebracht. Ja. En hoe voel je nou dit jaar bij de verkiezingen? Ja, goed, ze beloven van alles in de verkiezingsstrijd. En dan moet het dadelijk uitzien hoe het dadelijk, als ze daar in de macht zitten, hoe het dan is. En er zijn, ik vind, veel te veel partijen. Er zijn er stukken 26, 27. Ik moet nog rekenen, maar 6 zijn, 3 linkse, 3 rechtse, klaar. Veel te veel. Je weet niet waar je op moet stemmen. Ja, ja, nou, ik weet wel ongeveer wat ik nou... Maar als je die debatten ziet op de televisie, het is een lachertje. Ja. Maar er zijn nu wel 4 grote partijen die echt om de macht strijden. Maar even zo te zeggen, ben je bang dat we morgen een hele nieuwe wereld wakker worden? Nee, dat geloof ik niet. Nee, nee. Dat geloof ik ook niet. De VVD die staat nog zo bovenaan, dus het zal hetzelfde. Het zal wel een beetje veranderen, maar ja, goed, ze moeten bezuinigen op de zorg en zoiets allemaal. En ja, dat is allemaal. En dan ja, de immigratie, de buitenlanders, de Kompamdes Wilbers weer. Ja, die is toch in, toch wel wat gestegen. Van Zomerheide naar Zomereind. We staan hier voor de Eider en we gaan even kijken hoe het hier met de Tweede Kamerverkiezingen staat. Van Harris vatten we de pet af. Nee. Jos, je hebt hier net gestemd en er waren hier ongeveer 26 keuzes. Heb je een beetje een keuze kunnen maken vandaag? Ja, ik wel. Heel makkelijk. Ja, dit was geen twijfel voor jou? Voor mij niet, nee. Want hoe ben je bij je keuze gekomen? Eigen intuïtie, het horen van de debat op televisie en een beetje de stemwijzer gevolgd. Maar de stemwijzer is een beetje een toelichting tot. Maar ik kwam toch wel op dezelfde partij weer uit. Maar je kan dus vlak wel met een gerust hart slapen. Ben je toch een beetje bang? Wel, nee, ik kan met gerust hart slapen. Het is gewoon ontzettend moeilijk. Ze zijn allemaal aan elkaar gewaagd. En dan is de keuze van de partij waar jij denkt die de beste dingen voor jou hebben, daar stem je op. Dus, ja, en dat was voor mij heel duidelijk. Maar het wordt wel spannend vanavond, denk ik. Of morgenochtend. Ik denk het wel. Ik denk dat het heel spannend wordt. Ik denk 3 grootste partijen wel. Wilders en de 2 andere, denk ik. Jesse Gul, wel een mooie naam.
En op dit moment zal een beetje moeite hebben om aan te haken, denk ik. Maar ik denk dat daar wat tussen gaat. Ik heb jou meer gezien als kijker. Nee, dank u wel, mevrouw. Oh, je hebt gewoon maar één voornaam, hè? Uit het westen, uit het noorden, hè? Ja, nee, maar toen heeft het twee, maar we zijn gestopt. We zijn er mee gestopt. Ik hoop jullie, ja, alsjeblieft. Burgemeester, u heeft hier net uw stem uitgebracht, maar waarom is het zo belangrijk dat mensen vandaag gaan stemmen? Nou ja, het gaat er echt om. Hè. Er zijn zulke belangrijke thema's. En ja, daar niet op alles lopen de partijen heel erg uiteen. Maar er zijn grote verschillen. En dat bleek gisteren ook nog wel eens in het slotdebat. Dus ja, het gaat echt ergens over. Voor jong en oud zijn er belangrijke thema's. En niet stemmen is toch niet meepraten. En denk je nou dat we morgen een helemaal nieuwe wereld gaan wakker worden? Nou, sommigen zullen met een kater wakker worden en anderen met een andere kater, zou ik maar zeggen. Nee, morgen is het niet opeens anders. Want we weten allemaal natuurlijk dat zo'n uitslag moet even bezinken. En dan moet je met elkaar aan de slag om te komen tot de regering. En dan moet je gaan zoeken naar de overeenkomsten. En dan moet je een nieuw programma gaan schrijven. Want geen enkele partij krijgt 100% al haar punten in een regeringsprogramma. Want je moet compromissen sluiten. Ja, en als ik nou even hier om me heen kijk, ik zie hier best wel mensen staan. Het lijkt wel alsof de opkomst hier best wel goed is. Ja, de opkomst is goed. Ik verwacht ook wel echt een hoge opkomst. Ik bedoel, je hebt wel eens verkiezingen dat mensen denken, nou, het zal zonder mij wel doorgaan. Maar ja, dit zijn toch echt wel verkiezingen waar het erom gaat. Een paar partijen heel dicht bij elkaar. Dus ja, elke stem kan tellen om te bepalen welke partij de grootste wordt en wie dus de onderhandelingen gaat starten. Dus ja, het is hier druk en we gaan nu richting etenstijd, dus dan is het altijd wel weer druk. Maar het is al even bezig. Gaat ook alles goed hier met stemmen? Ja, ik heb net van onze organisatie gehoord dat alles eigenlijk gewoon volgens plan verloopt. Natuurlijk zijn er wel een aantal moeilijke casuïstieken, althans mensen die teleurgesteld zijn, die bijvoorbeeld met een paspoort komen wat al 8 jaar verlopen is. Of iemand uit een andere gemeente die denkt, het zijn toch landelijke verkiezingen, ik mag overal mijn stem uitbrengen. Ja, dat mag wel, maar dat moet je dan van tevoren regelen. Dus er zijn wel wat mensen teleurgesteld omdat het stemmen niet lukte, maar dat heb je eigenlijk bij elke verkiezing. En voor de rest hoor ik dat overal het goed loopt. De stembureaus waar één enkele stemstraat is, is het goed te doen. En zoals hier in de Ruchten met 2 stemstraten loopt het eigenlijk heel vlot door. Dus ja, tot op heden loopt het volgens planning. Dames, jullie zijn van het Sprokkeldio. Wat houdt dat precies in? Bij wie begin ik? Ja, Zomeren streeft een inclusieve gemeente naar te zijn. En we willen ook mensen met een beperking de mogelijkheid geven om aan de verkiezingen actief deel te nemen door op het stembureau mee te helpen. En tot zojuist heeft Theo Hermans ons geholpen vanuit Oro. En nou is Marga hier aanwezig. Ja, want hoe is het hier vandaag? Ja, leuk denk ik. Ik ben net begonnen, dus ik weet het nog niet precies. Nee, en jouw taak vandaag, wat mag je doen hier? Briefjes afgeven aan de potloden. Okay. Maar anders kunnen ze niet stemmen. Hè? Nee, dat is waar. Maar ik hoor, je hebt al een voorgang net hier gehad. Maar waarom doen jullie dit? Nou, omdat wij eigenlijk gewoon mee willen doen met de rest van de mensen. Ik wilde het eigenlijk al jaren doen, maar ik heb mezelf buitenspel gezet. Omdat ik dacht van, oh ja, ik ben beperkt, dus dat kan niet. En nu zit ik zelf in die inclusiegroep en ik zoiets van, ja, waarom niet? Is het dan ook iets waar je ook een cursus voor nodig hebt? Of kun je dit gewoon doen wanneer je het wil? Nou, ze krijgen van tevoren wel een e-learning om een beetje te weten wat er van die dag van je verwacht wordt. En als er in de toekomst ook mensen zijn die 's avonds mee de stemmen gaan tellen, dan moet je er ook echt even een cursus kort voor volgen online, zodat je weet hoe het proces werkt van het tellen. Oké. En die e-learning, hoe beviel die? Ja, dat was snel bekeken. Ja. Ja, ging goed. Maar inclusiviteit is dus ook belangrijk, wat ik net hoorde. Hebben jullie hier vandaag al mee te maken gehad? Ja, we hebben iemand gehad die blind was, of nagenoeg blind. En die heeft achter ons ligt een stemmal voor blinden. Die heeft daar gebruik van gemaakt. En daar is ook al iemand binnen geweest die doof is. En daar hebben we een aantal kleine aanpassingen voor gedaan, zodat mensen bij de tafel zien wat er van hen verwacht wordt. En in de stemhokjes hangt ook nog een extra instructie. Om de mensen op een fijne manier te kunnen laten stemmen zonder barrières. En daarnaast is er ook nog een speciale loop die mensen eventueel het hokje in kunnen nemen om het formulier nog beter te kunnen bekijken. Jij hebt zelf ook gestemd, denk ik. Hoe was die ervaring? Ja, dat was fijn dat er een lagere was. Ja. Nou, dan kan je makkelijk bij, dan kan je makkelijk zien. Het is ook makkelijk stemmen. Kijk. Dus het is alleen maar fijn. Marga, ik heb begrepen dat je ook geïnteresseerd bent in de politiek. Was het dan makkelijk om vandaag een stem uit te brengen voor je? Voor mij wel, ja. Ik was al van begin af aan duidelijk wat ik wilde. Ja, ja. Hoe heb je je stem gevormd? Heb je online dingen gevolgd? Wat heb je gedaan? Nee, ik hou het hele jaar de politiek bij.
Of al jaren. Dus dan waar ik me goed bij voel, dat werkt. Ik doe niet aan strategisch stemmen. Maar op mijn gevoel zegt dat het is, dan is het dat.